Goedemorgen allemaal weer. Vandaag 28 juni 2022. Tijdje niks meer van me laten horen, maar ik heb in Friesland de nodige reparaties verricht, mijn voorkajuit geschilderd, dus ik ben best wel even bezig geweest. Dat de reis dit jaar niet zo'n grote reis zou worden, dat mogen duidelijk zijn. Dat had ik ook niet gepland, maar ik ben nog wel voornemens om naar Denemarken te varen. Op dit moment heb ik mijn plek op het Lauwersmeer, waar ik 5 dagen heerlijk heb gelegen in prachtig mooi weer, verlaten en vaar ik op weg naar de zeesluis van Lauwersoog. Vanuit de sluis vaar ik dan om Schiermonnikoog heen en vervolgens richting Noorderney, wat mijn eerste stop zal worden. Daar verwacht ik aan te komen rond een uur of 9 vanavond. Het is nu 10 uur en daar wil ik niet een heel eind om hoeven te varen over de Sluchter heen. Dat is een zandbank die bijna droog valt bij laag water. Dus het is tijd om daar op de juiste moment en tijd aan te komen om daar overheen te kunnen. Dan ga ik niet de haven van Noorderney in, want die ligt meestal toch veel te vol en ik hoef alleen maar een nachtje te slapen. Dus ik heb besloten om, net wat ik al eerder een keer gedaan heb, buiten de haven op de eb en vloedstroom mijn anker uit te gooien en gewoon daar te overnachten. Dan kan ik ook 's morgens met het uitgaande tij weer naar buiten om vervolgens de weg naar Helgoland, wat ongeveer 10 uur varen is, te vervolgen. Eenmaal op Helgoland aangekomen, dan wordt het fourageren, met andere woorden belastingvrije diesel tanken. En dat scheelt me toch al gauw zo'n €400. En wat belastingvrije whisky scoren. Vanuit Helgoland vaar ik dan naar het Kielkanaal, hetzij via Brunsbüttel of aan de oostkant van Helgoland regelrecht op de Duits-Deense kust af naar het Eidersperwerk om dan de Eiderrivier te volgen. Dat heb ik ook al een aantal keer gedaan. Het is een mooie rustige rivier om te volgen. Het is ietsje langer varen, maar wel een stuk rustiger. En dan kom ik uit bij kilometer 40 op het Kielkanaal. Het Kielkanaal is 100 kilometer lang, dus heb ik nog 60 kilometer te varen voor ik bij de monding van dat kanaal ben aan de Oostzeekant. Nou, dan is het nog een klein doorsteekje naar het eiland Ero. En daar zal ik gaan ankeren en een tijdje me gaan vermaken. Nou, tot zover. Veel kijkplezier. Hey Timba, lekker wandelen hè? Ja, goed zo. Oh, je weet de weg terug al. Een rondje van 1 kilometer. Even wachten op de baas en dan gaan we weer hè. Hop, hop. Het is dinsdag. We verlaten ons stekkie op het Lauwersmeer waar we 5 dagen geleden hebben. En we varen in de richting van de sluis. Voor de zeesluis van Lauwersoog. En zo liggen we dan in de zeesluis. Het is hoog water. Dus er moet wel 1 meter of 3 water nog naar binnen komen. En zo varen we dan uiteindelijk weer zee op. En laten de sluis achter ons.
Zo, ik heb weer wat zeiltjes gezet. De Genua en de Bazaan. En hier rechts aan stuurboord naast mij zien we het eiland Schiermonnikoog, waar ik in een wijde bocht omheen moet varen. En dan kom ik werkelijk op open zee. Ik zit nu nog eigenlijk tussen de Waddeneilanden in. For the times that I took your life, for the time that I watched and let you stumble into bed like that snake. Nou, daar liggen ze dan allemaal. Lekker in het zonnetje. Niks te doen. Een paar wit erbij. En op de achtergrond het eiland, het eiland Helgoland. Ik sta hier natuurlijk op Dun. Terug van het eiland Dun. Nou, dat was het dan weer. Goodbye Helgoland. Nou, de Nederlander ligt er hier ook nog aan de kade. Dat is de Sinterklaasboot. En ik lig in dat bos daarachter. Dan ingebouwd
Volgende stop, Tonning. Morgen 8 uur vertrek. Zo, we hebben Helgoland achter ons gelaten en varen nu in de richting van het Eidersperwerk aan de Deens-Duitse kust. Er staat nagenoeg geen wind, windje 2, maar natuurlijk heeft dat weer als voordeel dat ik een rustige zee heb. Daar is ook wel wat voor te zeggen, want ik moet straks bij de aanloopton van de Eider weer door het Wad heen kronkelen. En mijn kaarten zijn niet meer van vandaag en gisteren, maar toch alweer 2 jaar oud. Dus ik zal goed op de tonnen moeten letten en niet de tonnen op de kaart volgen. Nou, tot straks in Tonning. We zijn nu aangekomen bij de aanloopton van het Eidersperwerk. Dat is waar de route zich over het Wad heen kronkelt in de richting van dat Eidersperwerk. Eidersperwerk is te vergelijken met onze deltawerken, de Neeltje Jans. Die sluit dus die achtertallige land en rivier sluit die af. Of kan die afsluiten. In ieder geval verwacht ik daar tegen 4 uur aan te komen. Wat ik al gezegd had, mijn kaarten zijn meer dan 2 jaar oud. Dus ik heb gelukkig een zeilbootje voor me zitten in de hoop dat als ik het niet kan vinden met de tonnen, dat ik dan in ieder geval hoop dat het zeilbootje de goede kant op gaat. Nou, we gaan het beleven. De Eidersluis.